Trumstra. Hey, Poetie, oude roebelzoeker. Hoe is het nou, jongen? Nou, best wel, Guido, maar ik wil net mijn Zelensky in een hokje zetten. Nee, dat komt wel goed. Maar we gaan wat moois weer regelen. Tot jou spreekt de voorzitter. We hebben dus over Hoendekopfestival. Dat is 18 oktober. En dus dan hebben we staakt het vuren. Maar Jood hebben het over vervoer. Dus hoe we ingaan en hoe we weer thuiskomen. Daar hebben ze meer hier Rutte gewoon idee bij. I think we should go to the Hoenekop Festival by bicycle. Is cheap, is milieu-friendly and we go mooi more all together to the festival. Nou, ik dacht het net, hè. Ik heb bijvoorbeeld, we kennen met z'n allen in een gouden hummer, dat soort wijze. Waar dat? Man van goeie leven. We kennen wel maar luxe wijn. Maar wel gratis als het voor elkaar krijgt. En als het lukt, mijn sponsoring. Ja, monsieur, wie zit je net met de eerste mensen aan tafel, dacht ik zo. Wie hebben meer heel als koffie. Dus als je hem dat al even met elkaar zo'n betelje, zijn dat we dat voor elkaar krijgen. Donald. Zat je erin nummer net? Mag ik wat zeggen? Het zou mooi zijn als ik daar even een stukje accordeon mee speel op het Hoenekopfestival. En als je hem dat voor elkaar krijgt van mij, dan zou ik dat heel erg... There have we it here not over. We are talking about the transportation. And we have to go nice and cheap. And then we go mooi voor bij bicycle. Ik jij hem nog al jaar hier een beetje over oude hoer. Soms is ben ik al joh. En dat ben goede ideeën, begrijp me goed. Maar waarom nemen we net gewoon een zwarte taxi? En als wij en mij doen, zit het op een tientje. En het scheelt dus wel aardig wat. De man. Wist wel, mijn zin home. En als we nou om het vertrekpunt over praten, dan kunnen we al je daarheen. Dan kun je jou op een fiets en dan kun je jou met de hummer naar het vertrekpunt. Hoe ging je maar eens naar het festival? Ja, alleen, we gaan mijn zwarte taxi naar je Duna.